Hey, Lien. Ik kom je feliciteren. Je bent genomineerd voor een Visit Limburg Award in de categorie fietsvriendelijk. Oh, super. En ik heb taart, hè. Maar dat komt goed uit. Je hebt net gefietst. We gaan er een stukje van eten dan. Ah, voilà. Ja, Wat doen jullie precies? wij organiseren teambuildings en begeleiden tochten in de natuur met fietsen, maar ook met activiteiten op het water. En wij hebben daarbij een heel hoge servicegraad. En waarom verdienen jullie die award? Omdat wij met ons nieuw meerdaags concept dwars door Limburg nog meer mensen kunnen laten genieten van onze topservice, onze camper, van en onze volgwagen. En tijdens de avonden hebben we tijd om onze preventieve gezondheidszorg over te brengen. Waarom moeten de mensen op jullie stemmen? Ja, dankzij die award zullen nog meer mensen onze hoge servicegraad kunnen ontdekken en het prachtige Limburg. Hè. Ja, en we zitten hier al aan zo'n pareltjes.